Oh, het is Joet Heat net. Ongelooflijk. Het is wel 26 graden volgens mij. Hier in de stad is het misschien nog wel heater. Want zo zit hier al je tussen stien en van alles en nog wat. Hey, hallo meneer Jansma. Oh. Het is zo heet. Het is eigenlijk net een wijze. Ik snap eigenlijk net zo goed waarom ik op stritten ben. Want op kantoor hebben we airco. Maar ik denk maar toch een boetentje. En ik heb begrepen, dat je het koud hebt wel in de stad, dan kun je het best in de skaat wezen. En waar is nog meer skaat? Dan ben je de Achmea Tour. Oh. Het waait je echt wel lekker, ja. Nog meer dan ik dacht eigenlijk. Want die skrekstiekers daar. En daar waait het langzaam wat net. Hè? Daar had ik die man eens naar interviewd. Die man, die kunstenaar. Zo eerst over communisme en kapitalisme. En daarna ging het over het waar. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Ja, waarom gaat het over kapitalisme? Sorry? Gaat het over het kapitalisme? Nee, het gaat niet over kapitalisme. Wilt u graag iets vertellen over kapitalisme? Ja, nou, je hebt eerst imperialisme. Nee, je hebt eerst een kolonisatie, dan krijg je imperialisme en dan krijg je de kapitalisme. En hoe gaat u om met de warmte vandaag? Weet je, kijk, als je concentreert, hè, dan gebruik je energie. Waar of niet? Ja? Oké. En als je snel loopt, dan gebruik je energie. Ja? Nou, dan loop je stapvoets en je probeert aan niks te denken. Ja? Ja? Hoor dit? Ja. Je probeert aan niks te denken, weet je wel? Wat helpt. Geweldig. Oké, ik zal nog een interview gaan met een mevrouw die eigenlijk net op camera wil, want ze had nou kokskleren aan. Nou mevrouw, je gaat kokskleren aan, waarom ga je kokskleren aan? Nou, ik zoek eigenlijk met de... Nee, kom maar de camera. Nou, ik zoek eigenlijk werk in, maar toen kwam ik erachter dat ik pas om 4 uur moest beginnen. Dus nou ben ik in de hitte met mijn kokskleding. Ik kwartier 12 nou en door eens in kokskleding door de stad. Ja. Zwarte kokskleding heb ik nog wel. Ja, Heat te hebben. Ja, Hoe heet hast wordt? heel erg. Heel heet. Ik wil net meer. Ik zit me kapot. Ik wil leven net meer. Er zullen misschien best mensen zijn die denken van, goh, ik wil graag wat eten. Ik wil naar een restaurant daar. Misschien had deze mevrouw wel een heel leuk restaurant waar ze werkt. Welk restaurant werken ze voor? De Vliegende Hollander. We staan er de hele tijd in het skaat van de Achmea Tour. Nu moet ik eerlijk zeggen, ik wie hier 2 dagen alleen, wie ik hier echt al even. Alleen nog, toen wil ik meestal interviewen. Maar toen bleek dat iedereen telkens haast hier. Hallo, zoek je wat vragen mij? Haast. Ha je haast? Ja, ambitie. Ha je haast, meneer? Ja. Kijk al. Hallo, ha je hem haast? Ja, wel een beetje, sorry. Hallo meneer, heeft u haast? Ja, haast voor bier. Oh, haast voor bier. Hallo mevrouw, heeft u haast? Ja, ik heb wel een beetje haast. Hallo mevrouw, ha je haast? Ik heb geen haast, nee. Geen haast? Nee, serieus niet. Oh, fijn. Veel te warm om haast te hebben. Ja, dat dacht ik echt. Ja, ik spreek geen Fries. Nee, dat maakt niet uit. Maar wat vindt u Oké. van de schaduw van de Achmea-toren? De schaduw van de Achmea-toren. Ik geniet daar even van. Dus we zullen zien dat de mensen nog minder haast hebben. Want het is, kijk nog een paar graadjes warm, maar natuurlijk al 2 dagen in. Dus ik kan best wel het meest nog iets minder haast hebben. Dus ik geef even zien of dat klopt. Hey Auke! Mag ik wat vragen, Auke? Doe maar ook al weer terug. Ja, dat zie ik dan. We zijn nog steeds haast dus. Hè? Hij mat terug. Wat betekent dat echt? Ik mat terug. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Die staat gewoon nee. Ik mat terug. Ik ga druk. Ik ga haast. Doe even die verlegjes, hè? Dat is toch raar, hè? Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Ik mag je wat vragen. Had je geen haast? Ik heb geen haast. Nee. Als we 20 minuutjes hebben, dan heb ik geen haast. Wat zei je? Joh? Als we 20 minuutjes hebben, heb ik geen haast. 20 minuutjes? Hou je 20 minuutjes? Ja, ik wel. Dan zie je de volgende leerling met de wasje, hè? Oeh, de volgende leerling. Jouw les? Ja, ik ben een rijles, jou. Dus, Oh, je bent rijschoolman? Ja. Houder? Rijschoolhouder? Of gewoon... Ja, rijschoolhouder, instructeur. Ik heb mijn eigen rijskwallen. Ja, Hoe heet die dan? dat is Next. Next van Siert-Jan. Oh, ja. Dus, Is het een beetje goed waar om les te gaan? het is een auto wel te houden, ja? Eigenlijk als je goed hoort en dan kan je heel aankomen, ja? Dat valt er mooi, jawel. Dus wij doen net zo heel moeilijk. Snel naar een shirtje wisselen. Oh, ja? Ja, het is wel sweat in de auto, hè? Oké. En we gaan nog een shirt van Manchester United. Wat is dan de volgende? Nog hier, denk ik. Ik ga er nog hier in de kofferbak lezen van het spul. Van Manchester United. Ja, absoluut. Je bent in de Blede Bast. Ja, klopt. Wat die je besluit om in de Blede Bast te gaan? Kijk, het is hartstikke warm, jong. Oh ja? Ja, het is, hoeveel graden is het? 24 of zo? Ja, zoiets. Ja, 24 graden of zo. Dus mooi warm in de blote bast erin, nog net. Je bent compleet comfortabel zo. Ja. Ik ben nog wel opvallen. Dus toen had je het skeer dan net in de Bast. Ja.
Ja, dat maakt wel eens, hè? Ja, ik doe het niet. Nee, ik nou nog wel, maar let er ik niet meer. Maar Ik doe het nog wel, maar let er net meer. Wat is dat dan? ik ben nou nog jong, hè? Dus dan ziet het er wat anders uit. Als je jongen bent, dan was het wel... Ja, dat vind ik wel. Maar vanaf welke leeftijd kerst, hoe is het net met de skeren? Ja, nou ja, je 20, 22 steeds. Wanneer is top. het vrouwen hast, hè? Oh ja. Ja. Nou mag het nog ontrekkelijk wezen, dan niet meer. Je hem stil even te kamperen? We gaan naar Ameland toe. Oh, naar Ameland? Ja. Maar dan zit u hier niet goed hoor, dit is Leeuwarden. Ja, bijna zijn we er. Jullie zijn onderweg naar Holwert dan? Of, Ja, eerst naar Holwert, ja. En dan daar beachvolleybaltoernooi. Oh, wat leuk zeg. In Holwert of op Ameland? Ameland. Oké. Ja. Mooi weetje erbij. Zeker. Zin in. Zin in? Wordt leuk. Super. Ja, nou, succes ermee hè. Ja, dankjewel. Tot ziens. Hoi. Hoi. Ik denk even naar de markt daar, kip ik daar even wat lekkers. Maar de hele markt is gewoon leeg. Er is nog helemaal niks. Hier, dit is een één kraam hier. Dat is de ballenkraam, maar die roemt ook op. Zie die hadden wat rotsukkel haast oproemen. Hoe kom je toch even bij die eerste kraam hier op de markt even in de buurt? Nou, ik denk even Sjen, maar ja, de bloed net zo vol hoor, joh. Nee, dat is wel een beetje vod, hè? Ja, klopt, ja. Ja, normaal is verse stek op vreed, maar nee, dat houdt nou op, denk ik. Wat viel je ervan? Vind je nog leuk? Nee, nooit. Ik snap het helemaal, maar ik denk, ik weig het erop en ik show wel. Maar ik hier het wel verwacht, je kent. Ja, ik vind het alleen maar logisch. Yo, ben ik even in de blede baas ook wel? Ja, lekker man. Ja. Ja, zeker man. Alles goed? Ja, beste met die? Ja, lekker. Wat gaan we vandaag doen? Ja, ik weet het net, geniet van waar. Ja, ik praat geen Fries man. We zijn hier in Leeuwarden, hè? Ja, dan mag je geen Fries praten? Nou ja, van mij wel, maar van anderen niet, denk ik. Van jou wel? Van mij wel, zeker. Is de Wat is wedstrijd ook gekeken? Nee, doe wel. Gisteren? Ja, zeker man. 3-1 wonnen, hè? Dat is lekker. En ik zeg dan, maar we dus van Mandje op 10 is dit, dan is Nederland-Marokko zeker. Maar gisteren ik van bed hoor? Nee, zeker niet. Dat is 3 uur, hè? Dan ga ik niet van bed af. Nee. Jij wel? Nee, kijk niet. Nee, oké. Maar ben je dan wel echte fans? Nee, niet echt. Nee. Dat denk ik niet. Maar waarom koe 1 uur vannacht dan wel, maar 2 uur is dan weer een uur tijd? Ja, vannacht was ik aan het werk tot 6. Ja, dus dan kun je hem wel kijken. Ja, anders ga ik niet mijn bed uit. Maar hoe je aan het werk dan kun je dan het voetbal zien. Ja, maar ik zit op de heftruck. Dan kun je het wel iets zien? Ja, dan kan ik het wel kijken. Ja, zeker een oortje in en dan, ja. Hallo, mag ik je wat vragen? Mag ik je wat vragen? Ja, we kunnen net Fries. Ik zou wel blij zijn als de zinnen weer wat minder skient. En dat het daar weer wat mooi weer is, dat is het nou wel. Maar ja, het is nou wel hoge wind, hè. En dan gaat het wel weer, ja, het is nou weer mooi weer en de zinnen skient. Maar iemand die zei tegen mij van er is geen weer, alleen goede kleding. Nou, dat maakt het niks uit. Iedereen draagt wel een kwarte shirt en zo wat. Ja, maar jou net, zeg ik. Nou ja, ik zie er wel netjes uit hoor. Maar ik zou weer verder. Ik moet weer aan het werk. Nou, dat is maar zo. Hè? Soms haal je het gewoon, dan wordt het gewoon even net. Meestal gaan sowieso haast.